Prins Pet Foods is een Nederlands familiebedrijf van honden- en kattenvoedingen. We zijn merkleverancier en daarnaast produceren we ook zelf. En dit jaar bestaan we 60 jaar. Nou, de reden waarom we op een gegeven moment op zoek zijn gegaan naar een nieuwe e-commerce partner is omdat wij naast Prins hebben nog een ander merk, een ander label, dat is EduPet. Dat is eigenlijk een opleider voor dierprofessionals en daar hebben we ook een aantal overnames gedaan van wat andere spelers in de markt. Nou, en op een gegeven moment hadden we zoveel verschillende websites, webshops, het draaide allemaal op verschillende CMS-systemen. En op een gegeven moment dachten we, nou, dat willen we meer centraliseren. Nou, de reden waarom Prins echt voor CloudSuite heeft gekozen als e-commerce partner, had verschillende redenen, maar een van de belangrijkste redenen denk ik is ook de ervaring die CloudSuite heeft, zowel aan de B2B kant als aan de B2C kant. Voor ons een nieuwe stap om ook richting het B2C kanaal te gaan. Nou, wat ik denk ook wel een groot onderscheidend vermogen vind, is dat er gewoon elke maand nieuwe releases zijn. Dus veel nieuwe functionaliteiten die zowel voor diverse platformen of diverse shops die we hebben draaien in te zetten zijn. We staan hier in het Experience Center van Prins. Dat is eigenlijk een unieke toevoeging die wij als bedrijf bieden. Wat ook duidelijk maakt dat wij het belangrijk vinden dat de merkbeleving bij Prins als optimaal ervaren wordt. Nou, dit is natuurlijk een offline omgeving, maar we willen dat ook zoveel mogelijk online op de goede manier inrichten. En we denken dat we met CloudSuite een tool in handen hebben waarmee we dat op een goede manier kunnen vormgeven, over de verschillende kanalen heen. We ervaren het contentbeheer in CloudSuite eigenlijk als heel prettig. We merken dat er een hoop gestandaardiseerd is, eigenlijk een hoop gefaciliteerd wordt gewoon binnen het platform zelf, waardoor je niet heel erg hoeft te knutselen met HTML en dergelijke. Met betrekking tot de productpagina's hebben we sinds kort ook de mogelijkheid om niet vanuit een blog door te linken naar een productpagina, wat eigenlijk standaard methode is. Maar tegenwoordig is het ook mogelijk binnen CloudSuite om vanuit de productpagina's juist weer naar een blog toe te verwijzen. Wat ervoor zorgt dat de kruisbestuiving tussen content en het commerciële gedeelte van de website eigenlijk extra benadrukt wordt. Als ik echt kijk naar de samenwerking vanuit CloudSuite, dan is vooral in de implementatiefase natuurlijk super intensief. Hè? Dat is echt elke dag schakelen om te kijken naar welke keuzes maken we. Nou, dat moet ik zeggen, is echt super prettig verlopen, korte lijnen en snel kunnen schakelen. We hadden hiervoor best wel een redelijk oud portaal waar we ook mee werkten. Wat lastig was soms ook om de juiste producten te vinden, maar bijvoorbeeld ook geen bestelhistorie te kunnen zien. En we hadden ook nog een heel groot gedeelte van onze klanten die niet via het online portaal bestelden. En we zien wel dat we nu met het nieuwe portaal, het is gebruiksvriendelijk, mensen die komen ook, kunnen makkelijker hun bestelhistorie zien. Dat het ook veel eenvoudiger is om die bestellingen te plaatsen. Nou, als ik echt puur kijk naar de toekomst, er zijn natuurlijk enorm veel ontwikkelingen gaande op het gebied op AI, maar bijvoorbeeld ook gewoon puur de gebruiksfunctionaliteiten. Nou, daar kunnen we zeker nog heel veel stappen maken. Als we nu bijvoorbeeld kijken naar ons B2B-portaal, dat is echt een bestelportaal. Maar je kan natuurlijk veel meer ook vanuit zo'n bestelportaal halen. Dus ook veel meer gericht adviseren of beschikbaar stellen van bepaalde downloads van POS-materialen of dat soort dingen. Nou, als we kijken naar puur de consumententak of de EduPet-tak, dus echt de educatietak, daar zal echt primair de focus liggen op echt de gebruikservaring eerst te optimaliseren. Als ik aan CloudSuite denk, dan denk ik toch wel aan een flexibel team, meedenkend, maar zeker ook innovatief.